Soms doe je eens iets weg. Iets waaraan je vele herinneringen hebt. Iets waarmee je mooie dingen hebt gemaakt. Iets wat je veel plezier heeft gebracht. Mijn Sony A7 IV. Mijn allereerste full-frame camera. De camera die vroeg om meer. De camera waarmee ik kon groeien. De camera die mijn verhalen vastlegde. En de camera waarmee ik mijn bedrijf begon. Hij was erbij bij mijn eerste opdrachten. Bij de mislukte beelden, maar ook bij de pareltjes. En toen uiteindelijk werd hij het kleine broertje van mijn FX3. Om hem te steunen bij de grote klussen. En vandaag neem ik afscheid van die A7 IV. Om uiteindelijk een nieuw hoofdstuk te beginnen. Je ziet het goed, ik heb mijn Sony A7 IV weggedaan. Het was mijn eerste full-frame camera. Het was de camera waarmee ik 4K kon filmen en het was de camera die mij enthousiast maakte voor videografie en deed besloten om daar een bedrijf in te beginnen. Maar toch heb ik deze camera weggedaan. En waarom, vraag je misschien af? Waarom doe je zo'n goede camera weg? Nou, de reden is eigenlijk best wel simpel en roept misschien ook vraagtekens op. Maar ik heb toch de Sony A7 V gekocht. Het is een mooie upgrade van de 4, maar waarom heb ik deze camera dan toch gekocht? Want die 7 IV was al zo goed. Nou, er waren toch een paar punten waarvan ik toch wel echt heel blij werd. En ik ben technicus, ik zit ook in de IT, doe ik veel. En dan is gear toch erg interessant. Maar waarom dan die A7 V? Nou, onder andere voor het filmen in nog meer slow motion. Ik film altijd met mijn Sony FX3 als mijn A-camera, zo mijn basiscamera. En daarin kan ik filmen in 100 frames per seconde. En dan deze camera neem ik vaak mee voor onderweg, voor tripjes. En dan merkte ik toch van dat het soms toch net een gemis is dat je niet kan filmen in 100 frames per seconde. Dat is toch net meer wat more slow motion, toch wat smoother beelden. En dat zit wel op de A7 V. Enig nadeel is dat hij dat wel in Super 35 mode doet. Dat betekent dat het beeld iets cropt, dus ingezoomd is. Maar dat was ook al iets wat op de A7 IV zat bij 50 frames per seconde. Dus qua framing blijft het principe hetzelfde, maar wel 100 frames per seconde. Nou, een ander voordeel is de nieuwe sensor. De A7 IV had nog wel eens last van zogeheten rolling shutter. Dus als je de camera snel beweegt, dat bijvoorbeeld de bomen schuin beginnen te staan. Dat is in deze camera iets verbeterd. En er zit ook een native log functie in. Eerder moest je dat zo via zogeheten picture profiles doen. Nu kun je log mode aanzetten en dan schiet de camera in S-Log 3. Dus je merkt dat deze al meer toegespitst is op het maken van video. Echt een ontzettend fijne camera. Maar waarom dan bijvoorbeeld niet een tweede FX3 bijvoorbeeld? Foto's maken blijf ik ook erg mooi vinden. Vooral als je in het buitenland bent, om een herinnering vast te leggen met een foto is gewoon tof. En daarvoor is de FX3 niet echt geschikt. De FX3 heeft uit mijn hoofd 12 megapixel. Deze camera heeft uit mijn hoofd 33 megapixel. Dus je krijgt er gewoon mooiere foto's mee. En dat maakt dit gewoon een ontzettend toffe hybride camera om mee te nemen voor onderweg of bijvoorbeeld in de bergen. Als ik bijvoorbeeld de berg in ga, dan wil ik niet een tas vol met allemaal camera's en lenzen mee hebben, maar wil ik eigenlijk gewoon één lens, één camera. En dan is zo'n Sony A7 V gewoon een perfecte combinatie voor het maken van vette video, maar ook voor het maken van ontzettend mooie foto's. Dus dit waren een paar highlights van waarom ik toch die A7 V heb gekocht. Wat ik nog wel een gemis vind, maar waarin ik Sony ook wel kan begrijpen, is dat er geen shutter angle op zit. Dat zit op de FX3 wel. En dat houdt eigenlijk in, als je bijvoorbeeld filmt in 25 frames per seconde, dan hoort daar een sluitertijd van 1/50ste bij. Dat is altijd een verdubbeling van je frames. En op de FX3 kun je dan de shutter angle inzetten op 180 graden. En zodra je dan de frames per seconde aanpast, dan past die automatisch de sluitertijd daarbij aan.
Nu moet je, als je de frames per seconde aanpast, ook zelf je sluitertijd aanpassen. Is een extra handeling, zou iets sneller kunnen. Maar aan de ene kant snap ik het ook wel, het is geen cinema camera. Dus moet het nu nog even met de hand, maar werkt ook prima. Dus een ontzettend toffe camera. Binnenkort gaan we weer op reis en dan ga ik deze zeker meenemen om weer een vette travel video voor jullie te maken. En dan wil ik je voor nu bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet niet even een duimpje achter te laten. Laat in het commentaar even weten welke camera jij gebruikt of welke camera jij graag zou willen. Misschien gebruik jij je iPhone wel voor video en foto's, want dat blijven ook in ieder geval goede camera's. Maar het gaat niks boven een hele goede Sony. Vergeet je ook niet even te abonneren op mijn kanaal en dan check ik je later.